10 jaar geleden hebben we deze plaats gekocht. Het was een rijksmonument. En op een gegeven moment dan keep je zo'n plaats en daar zitten er alle bedsteden in. En dan denk je, ja, waar moet je nou sliepen? Dat was een probleem. Maar ja, je mag je direct net ombouwen en je mag je net de volle vernielen om zo'n plaats. Dus op een gegeven moment hebben we maar besloten om dan in een plaats te bouwen. En daar hebben we, in een plaats hebben we dus een huis gebouwd. En dat zeg je hem even snel hoe dat eruit ziet. In samenwerking met de architect hebben we hier een plan maken. En erin onder is het smal en erin zijn de boeten. Maar als dan vroeger een heervak hiest, en het heer begon wat te broeien op een gegeven moment en dan aan de bovenkant, dan ging dat heer altijd wat naar boeten. En als je dan dit zou zien, dan had dit het vorm van een heervak. En daarom hebben we dit gekozen. En ja, hier sliepen we nog in het heervak eigenlijk. En het bijzondere is van, we kunnen van boeten naar binnen zien, de balken die rennen dwars door de ruiten heen. En van boeten uit kan ik zo hier weer in de score zien. Dat had eigenlijk wel, ja, het is heel apart. We hebben helemaal niks vernield. De hele score die bestaat nou precies zoals er west is. En het rent gewoon dwars door het hele pand heen. Ja, Dus nu staan we in een boerenscore? Nu staan we in de score, ja. Dat zou je dan net zeggen. En dan kan je voorzien dat hier de balken, die rennen dan zo naar boven. En dit hier weer zo naar de nokta. En hier het glas, kan je zo naar boven zien. En dan zie je de grauwe binten mee. Dus het is wel heel apart. Ben je de grutskop? Ik ben zeker grutskop, ja. Ja, ik ben een zoon hier, ben we er mee bezig geweest. Met het hele gezin. Ja, we wennen in een heel mooi huis. En ja, dan ging je weer om in de tijd. Ons band moesten eerst weer in de bedstee lezen. Toen wisten ze nog wat lieds. Dan ging dat wel en ondertussen ja, best wel groot. En dan dit hele project hebben we mijn maar ja, tot zijn resultaat maken. En dan, ja, ik vind dat mij toch wel groot op buiten. Ja. Dat is een mooie plaats. Goeie. Goeiedag. Wat ben je onderweg? Ik ben aan het winkelen. Heel gezellig. Ja, heel gezellig. Ja, heel gezellig en alleenig. Ja. Heel gezellig even alleen. Ja. Kun je lekker even snuipen. Kun je zelf even je eigen tempo bepalen. Oh ja. Maar dat vind ik altijd wel heel noffelijk even. Ja. Ja. En dan mag ik even naar de supermarkt, want dan straks ik weer wat eten ha. Ja. Dus ja, dat ik dan ik weer terug. Hè. En wat ga je jong eten? Ik denk van spaghetti. Spaghetti. Ja. Ja, makkelijk hè? Ja, heel. Ja, ik vind het heel lekker. Ja. En met de thuis dan ik wat waardeert spaghetti? Ja, enorm. Ja. Ja, ja. Wij zijn net zo zinnig, wij eten alles. Oh. Ja. Ja. Maar heb je dan een geheim recept voor de spaghetti? Nou, ik moet Jonas met kruidenkaas proberen. Dat vind ik weer wel heel lekker. Ja. Dus, maar afwachten hoe dat erin valt. Hè? Ja. Ja. Dus je bent wel avontuurlijk ingesteld. Jawel, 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 jawel. Ja, zeker. Met wel eens wat oors. Ja. Hè? Verandering van spijs doet eten, toch? En dat je hier nog zomer in, wat denk je dan om? Oh, wat denk ik dan aan? Wat een drukte dacht ik eigenlijk. Ik denk, wat doen de mensen hier op het moment? Dat voelt me echt wel op. Het is heel moeilijk om een parkeerplek te vinden. Dan zie je weer een auto die het heel haastig er langs wil. Hè? Ja. Mensen gaat al je druk. Tijd voor elkaar is er zo weinig. Ja, dat is wel jammer. Ja, iedereen is hier wat gehaast, maar Ja. jij bent helemaal relaxed en leuk. Ja, oké. Dat is ook zo. Ja. Dat, je mag een beetje van het leven genieten. We zijn er maar even met elkaar, hè? Toch? Dat is ook zo. Ja.